Ik ga niet schuilen, maar in hem weet ik zeker van. Er is geen ene vuile muis die mij kan pesten met mijn mic in mijn hand. Is het soms een contest of een wedstrijd of misschien ook een competition? Dat wordt wel touwtje nummer 1, want deze die komt uit Suriname. Oh, heb je niet gehoord van die man? Nee, Café Stoney uit Amsterdam. Oh, heb je niet gehoord van die man? Nee, Café Stoney uit Amsterdam. Oh, het is ragga, ja ragga wat die danst al wel. Ragga, wel touwtje die geeft ze die drill. Ragga, hij komt als een ecstasy-pil. En als ze touwtjes willen dan staan ze nooit stil. Ragga, ragga als touwtje ze wil. Ragga, ik geef ze voelen die trill. Ragga, touwtje als een ecstasy-pil. En als ze touwtje voelen dan staan ze nooit stil. Want ragga is wat ze willen, ja ze stoppen niet met killen. Touwtje papa je bent de beste en dat is wat we weten. Ragga dat is jouw beroep. En altijd als je doet touwtje doe je het altijd goed. In de dans dan ben je lekker als een snoep. Ze kunnen niet zonder jou touwtje papa het is niet goed. Want ja ragga is ragga wat die dans al wel. Ragga, wel touwtje die geeft ze die drill. Ragga, het komt als een ecstasy-pil. En als ze touwtje voelen dan staan ze nooit stil. Ik ga niet rennen, ik ga niet schuilen. In één ding weet ik zeker van. Er is geen muis die mij kan testen. Ja, met mijn microfoon in mijn hand. Want is er een contest, misschien een wedstrijd of zelf ook nog een competition? Dan wordt touwtje zeker nummer 1, want deze die komt uit Suriname. Café Stoney, the one and only, dit de beste. Probeer niet te testen, want het zal je zo verslechteren. In het westen, het zuiden, tot en met in noord. Wordt zijn naam gehoord, de man achter de moord. Achterlijk gestoord, geen woorden, maar daden. Meester van de paarden houdt zijn Uzi afgeladen. Verraden was zijn maten, hij kon het hier niet laten. Hij moest het zelf gebruiken, nu ligt ze daar met gaten. En de man in Amsterdam, hij is Café Stoney. Overal waar hij gaat zit hij met zijn brownie. Hij is de vetste en de slechtste die ik nog nooit had gezien. Hij heeft geen vrouw, hij heeft geen kinderen, zelf ook geen familie. Hij is niet bang voor niemand, zelf niet de politie. Probeer hem niet te testen, ja die is Café Stoney. Oh, heb je niet gehoord van die man? Nee, Café Stoney uit Amsterdam. Oh, heb je niet gehoord van die man? Nee.